Ik begin deze derde etappe in Den Bosch en loop via Vught, Haren en Oosterwijk naar Tilburg. Na een paar kilometer door Den Bosch te hebben gelopen kom ik bij Fort Isabella, een oud vestingwerk ten behoeve van de verdediging van de stad Den Bosch. Rond 1915 werd begonnen met het afgraven van de wallen en werd de binnengracht deels dichtgeworpen. Hierna werd begonnen met het oprichten van kazernegebouwen en werd de naam omgedoopt in Isabella-kazerne. Ik loop over de Vughtse Heide. Op de Vughterheide werd in 1600 de slag van Lekkerbeekje uitgevochten, het laatste riddergevecht in West-Europa. Lange tijd was dit een uitgestrekt heide- en moerasgebied. Later lag hier een galgenveld waar geëxecuteerde misdadigers werden opgehangen. Tijdens de Tweede Wereldoorlog bouwden de Duitsers hier kamp Vught. Na de oorlog ontstond een Molukse woonwijk en vestigden zich kazernes. Tegenwoordig staat hier ook de zwaarst beveiligde gevangenis van Nederland. The sun is hanging bright above. Walking through the landscape that I love. Not a leaf is trembling. The air is standing still, just the golden light upon the hill. The path is dry and dusty underfoot, where ancient travelers once put down their route. And I am walking on the timeline today, step by step in the light of day. No shadows here, just the open view between the old world and the new. It's a quiet road and the sky is clear. History whispers if you get close enough to hear. I don't need a map to know the way. It's written in the earth, or so they say. The silence is a comfort to the mind, leaving all the heavy. De etappe gaat verder door Haren met dubbel A. Archeologische vondsten uit de prehistorie en de Romeinse tijd tonen reeds bewoning in dit gebied aan. De oudste kern van het dorp was de buurtschap Belfort. In 1147 werd het dorp voor het eerst schriftelijk vermeld. Er was toen reeds een kerk die de dochterkerk van de parochie Moergestel was. Ik kom aan in Oosterwijk. De naam Oosterwijk betekent waarschijnlijk wijk ten oosten van Tilburg. Het woord wijk is afgeleid van het Latijnse vicus, dat markt of handelsplaats betekent. De historische kern van Oosterwijk ontstond uit twee nederzettingen: Oost-Tilburg rond het Kerkplein en Oosterwijk rond de Lint. Met West-Tilburg werd het huidige Tilburg bedoeld.
In 1212 verleende Hendrikie van Brabant marktrechten, waardoor Oosterwijk zich ontwikkelde tot een levendig handelscentrum, waar lokale heren geleidelijk de hertog als hun leenheer erkenden en het dorp een belangrijke rol in de regio kreeg. Bijna ben ik op het eindpunt van deze etappe, de Heuvel in Tilburg. Het gebied van Tilburg wordt al meer dan 10.000 jaar bewoond, met sporen van jager-verzamelaars van de Tjongercultuur rond Kruiven. Vanaf de middeleeuwen lag de bewoning in hertgangen tussen akkers en weiden, waaruit rond de heuvel en het Heike stadse bebouwing ontstond. In 1809 kreeg Tilburg stadsrechten. Oosterwijk was aanvankelijk belangrijker, maar Tilburg groeide uit tot een textielstad dankzij de vele waterlopen die schapenhouderij en wolnijverheid mogelijk maakten. Vanaf 1827 bracht de stoommachine grootschalige industrie, waarna stadswoningen voor notabelen werden gebouwd, beeldbepalend voor het oude stadshart. Shadows here, just the open view between